Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Haast alle kranten in Nederland verliezen abonnees uitstaan het Fries Dagblad. Dat blijkt uit de cijfers van het laatste kwartaal van Vliednier. De oplage van het Fries Dagblad ging maar haast 0,5% omheeg in vergelijking met een jaar eerder, hoe dezelfde periode. Wij zijn daar ik wel wat verwonderd over. Aan de ene kant, aan de andere kant. We werken er elke dag tegen om een prachtige krant te maken. En met name op het punt van informatie. Goede informatie en ook positieve informatie. Wij denken dat het in de wereld net altijd even mooi is. Maar dat er ook nog een heel soort mooie dingen binnen die ik een plakje verzinnen in de kranten. Het Dagblad heeft een oplage van dik 16.000 exemplaren. De oude kranten leveren Vliednier 8% in en drukt nu nog 88.000 kranten. Het was een spannende dag hoe het voor een aantal spelers van SC Heerenveen. Ze kregen duidelijkheid door het alles net verlengen van haar contracten. De aanrijdende contracten van Michel Breuer, onvierder Victor Elm en Gerard Sibon werden net verlengd. Breuer is de machine 8e seizoen bij de club. Victor Elm heeft 2 weken lien loon dat het daar is zo'n nieuw avontuur en dat het Heerenveen na dit seizoen verlitten zal. Geert Arend Roda, zijn ouder in het contract, wordt eerst net verlengd, maar het definitieve bestuursterhoor valt voor een paar weken. Spits van La Parra het 2 jaar bijtekenen. De 3 supermerken van Talland bleven toch open. De supermerken werden nu overgenomen door supermerkorganisatie Support & Co. Talland had eigen supermerken in Toppenhuizen, Jesterzee, Oudebekeep en hier in Vuddem. Talland woer 3 van deze winkels sluiten omdat die maar verlies draaien. Maar dat is niet meer nodig door de gearwerking met Support & Co. Die tot tredje voor zulke supermerken had door heel Nederland. Onze kerntaak blijft zorg en dat hebben we de afgelopen jaren ook gemerkt. Dat het best lastig is om als zorgorganisatie een supermarkt te runnen. En daarom zijn wij heel blij met Support & Co. Waar we ook al langer wat mee samenwerken, dat die het nu overnemen. Want zij hebben echt kennis. Hoe richt je een supermarkt in? Hoe maak je hem aantrekkelijk? De 3 supermerken in dadelijks verder onder een orenformule. Om meer klanten te lokken krijgen de winkels een volslijne make-over. Een nieuwe brede squalle op Vlieland komt in een volslijn nieuw gebouw. De gemeente stemde juist unaniem in met het plan. De brede squalle komt onder Lutinelaan, op het plak dat nu nog het VMBO zit. In dit gebouw worden de basissquallen en het VMBO onderbracht. De bouw van de brede squalle kost het zo'n €1 miljoen en maar tot 2 jaar wezen. Het is de bedoeling om ook een HAVO- en VWO-opleiding in de brede squalle te realiseren. De man uit Minneskeer die het 2 jaar onder invloed van drugs een ongeluk veroorzaken, waarbij het een ouder echtpaar uit Ljouwert om het leven kwam, het in Hege beroep een voorwaardelijke celstraf van een jaar kregen. Verder maar de 3 jaar net autorijden. Ja, wie de man veroordeeld staat 2 jaar celstraf. Het Hof is bij dit legere vonnis uitdien van landelijke richtlijnen. Friese leenbedrijven en boeren hebben het deze week een smoordruk maar jaren. De graaiboeren binnen haast kleer en ik de bouwboeren kennen nou aan de slag. Het is droog en de temperaturen rennen op. Mooi waar om dong uit te rieden. Zo vindt een grut pad van de boeren. Roenem in de provincie is het de Sjen en ik de Roeken. Van leenbedrijf Westra van Frenscher en de opdrachten mooi binnen. We hebben mooi waar. Het is nu echt de tijd van het jaar. Het gas begint te groeien. En de groen is goed. Dus het is helemaal de goede tijd op het. Helpt de droogte nog mooi van deze week? Ja, uiteraard. We wien plakken bij de kon die eigenlijk nog net goed opwijzen. En dat droeg het nou leuk aan. Dus daar kunnen we nog helemaal goed bij. Nou ja, ligt het dip aan deze weken, wordt het takkenweken weer goed waar om te jaren. Ondernemers op het zuidelijke industrieterrein bij Frenscher rennen het €10.000 omzet mis. Door een grote renovatie van de stationsbregen is het zuidwesten maar dreig bereikbaar voor de rest van de stad. Daarom binnen al pontjes inzet om de fietsers en voortgangers uit te zetten. Maar door de grote stroom passagiers binnen de wachttijden lang. Autoverkeer moet maar liefst zo'n kilometer omrijden om het industrieterrein te bereiken. Voor de ondernemers een grote strop, want de klanten blijven voort. Dat is echt €10.000 per week. Dus dat is heel veel. We zijn voor alle klanten uit Franeker zijn we gewoon helemaal niet bereikbaar of slecht. Het waard er nog. We krijgen een mooie zinnenondergang. Het blijft nog lang zacht, een gratis tredje fjitje. Vannacht is het helder en een gratis fjouwer. Morgen schijnt de zinnen en weer het zonnetje 18 graden. Aan de kusten op het water een paar graden leger. De westenwind is dan meest matig. En dat zag je deze jaar. Je kan je dadelijk zien naar Heer en in Meensken deel 12 van het portret van de jongen Skilger Hessel. En ik meld me maar meer Fries Nijs, haastens om 6 uur.